Hoe reinig je het best de penselen? Dat is een vraag die regelmatig op de les terugkomt. Daarom ga maar mee naar de keuken, dan laat ik jullie dat zien. Met keukenpapier, of ik gebruik altijd poetspapier, wrijf ik de chlorosverf van de penselen. Daarna pak ik de goedkope White Spirit, de sterpentine, die verkopen ze bij het Kruidvat of Albert Heijn, en spoel daar de penselen in uit. Nu komt de zachte zeep aan de beurt. Ik pak een beetje uit de pot en vorm een kommetje van mijn hand, waar ik de kwasten met lauwwarm water op deze wijze sop en daarna goed uitspoel. Ik krijg de penselen met de haren mee zorgvuldig droog en zet ze rechtop in een pot om verder te drogen. Je kunt ze ook plat neerleggen. En wanneer je met olieverfpenselen werkt, kan je de penselen ook in de lijnolie leggen. Wel schoonvegen natuurlijk, om bijvoorbeeld de volgende dag weer verder te werken. En zo doe ik het.